Goeiedag iedereen, te Hulst aan Zee, zone Perkpolder op 15 kilometer van de binnenstad. Kijk, ook interessant hier is de dropzone van Donkey Republiek. Dus de dropzone is aan de grote parking, de entree, en aan de andere kant heb je waterzanden. Dus het is interessant. Zeg, kom je uit bijvoorbeeld Antwerpen of Sint-Niklaas, je kan fietsen tot hier. Je kan de fiets even achterlaten, het is allemaal digitaal. Of je neemt een dagpas bijvoorbeeld. Dus daar heb je de locatie voor waterzand en dan hier de grote parking aansluitend aan Baargoed. Dus via de applicatie vind je de dropzones terug. Dus hier en dan ook bijvoorbeeld aan Hulst busstation. En ook momenteel aan de Havenfort. Dus zeker de moeite om even langs te komen.